In februari schonk Henny de Witte de klompmakerij van haar man aan het Iepenloftmuseum de Soekerij. Zo'n tijd is er hard werken om de machines na 44 jaar weer aan de praat te krijgen. En dat is slagen. Dat grote blijdschap van voorzitter Tjibbe Raap. Ik vind het een piekenveld moment samen van de medie de machines waaronder praat kregen. Ik beschouw het ook wat als een historisch moment dat na 44 jaar deze machines weer in bedrijf binnen. Wanneer de klompmakerij naar de Soekerij komt is nog net duidelijk. Maar als het zover is, dan is het een mooie omvulling voor het museum. In de Soekerij vertellen wij het verhaal hoe het waaien, werken en leven rondom 1900. En deze klompenmakerij, de inrichting daarvan, past er precies bij ons. Het draait al, ja prima. Het zal net zo wezen dat er in de toekomst klompen kocht worden kennen bij de Soekerij. Het is de bedoeling dat wij het klompen maatje snel laten kennen. Het is net de bedoeling dat wij daar echt een klomp maatje. Maar ik denk dat we met name op themadagen toch wel even een demonstratie Jan hoe die machines werken.